Oké. Nee, wacht even. Heb ze... Oh, je hebt er 2 opzetjes bij besteld? Ja. Oh, ik dacht, hoe weet ze dat we dit met z'n tweeën gaan eten? Ik zei toch, je moet bestellen. Oké, hoi allemaal. Leuk dat we er weer zijn. Wij gaan lekker mukbangen. Oh, het staat lekker warm. Jongens, we hebben echt bizar veel. We hebben 2 zilveren tassen vol met pasta. En we zijn met z'n tweeën. Maar goed, hè? You only live once. Nee, dit gaat. We hebben allemaal lekkere pastas besteld. Dat gaan we lekker proeven en eten. En lekker most likely to vraagjes beantwoorden. We zetten de schaal bij Happy Italy. Oh. En we hebben wel maar 1 drankje gekregen. En niet wat we hebben besteld. Oh, yes, zo vet. Zo, daar ben ik benieuwd. Ik ben heel benieuwd hoe ze eruit zien. Ja, het is zwaar. Het is ook... Hun doen echt hele volle pasta's. Het is niet groot. Zoals bij Julia's. Ze krijgen echt 1 klein mokerbakje. Oké, we gaan niet heel de tijd met moker. Maar is die saus? Dit is echt... Hoe gaan we dit thumbnailen? Ja, niet. Dit is pasta pesto. Zo, die hele raam beslaat meteen. Oh! Zo'n hele burrata in het midden. Saar, dit is echt iets voor ons. Oh! Wij zijn zulke burrata girls. Oh, dit is echt... Pasta is sowieso echt ons ding. Kijk hoe lekker. Oh. Zo! Zo, je ruikt echt die truffel. Wacht, ik laat het ook even goed zien. Oh, dit gaat zo knoeien. Bijna. Dit gaat zo een geknoei worden, joh. Nee, maar we gaan ze niet allemaal openzetten. Nee, maar we moeten wel even thumbnail met allemaal. Ruikt. Oké, en de laatste. Welke hebben we nog meer? Welke hebben we nou nog meer? Oh, carbonara. Hoe spreek je dat altijd uit? Carbonara. Oeh. Oh, ze doen altijd zo lekker peper op. En... Oh, het ziet er echt. We hebben zo... Ja, we hebben echt mogen. Je maar kunt er nog vind... 2 dagen van rusten, ja. Denk ik. Maar ik vind het super chill dat je gewoon lekker een hapje van alles kan nemen. Ja. Niet dat je aan 1 pasta vast zit. Dat haat ik. Ja, ik begin wel met deze. Ja, ik begin met deze. Holy guacamole. Waar zijn nou mijn... Ik wil een lepel nu mee. Oh ja, wacht. Maar waar is nou jouw Messi? Oh, mijn hele broek is nu al vies. Hier denk ik. Die zit er ook gewoon in. Die zit er gewoon nog in. Oh. Maar we gaan de lekkere, kijk, zeg maar bijvoorbeeld junkfood, dat kan je niet bewaren. Maar pasta kan je zo chill bewaren. Dus dan kunnen we lekker morgen op stage lekker pastaatje eten. Oh. Is het lekker? Wacht, ik doe ook even mijn naam op. Warm. Ja, nog steeds? Ja, heel chill vind ik dat. Ja, dit is ook zo'n chille bak, jongens. Dit? Echt. Dit zijn echt van die bewaarbakken. Ja. Is het lekker? Heel lekker. Ik had volgens mij met extra parmezaan gedaan. Echt? Ja. Daar had ik zin in. Mmm. Mmm. Zo. Lekker sausje. Ja, carbonara. Ik neem altijd carbonara als ik eet. Bij Pietie. Oh. Oh. Wat is er nou? Weet ik niet. Het gaat helemaal naar achter. Ik vind dit niet normaal. Oh. Oh, ik hou... Jongens. Laat in de comments weten of jullie van pasta houden. Want... Het is mijn leven. En vooral Anne. Anne die is niet normaal. Ja, maar ik ga altijd met een paar vriendinnen altijd naar Happy Italy. En hun nemen eigenlijk altijd pizza. En ik neem altijd pasta. Oh, ik dacht dat Happy Italy ook alleen een pasta bedrijf was. Maar je hebt natuurlijk Italy. Dat is gewoon... Het is gewoon alles. Maar wij zijn gewoon pasta fan. Dus wij nemen gewoon alleen maar pasta. Oh, shit. Mm. Dit is de reden waarom ik zei, neem geen spaghetti. Ja. Jij vindt het lekker. Oh, lekker kazig is die, joh. Ik heb lekker veel parmezaan gedaan. Mm. Deze wel wat saaiiger. Ja? Ja. Oké, ik ben heel benieuwd naar die. Nou, zeker als je die al op hebt gehad. Hola? Op deze heeft denk ik meer smaak en dan voel je het helemaal. Dan voel je het helemaal. Maar deze was meer een beetje voor neutralisatie. Mm. Oh. Ja. Mm. Ja, ik vind wat ik bedoel. Ja. Dat had even net iets bijgemoeten. Ja. Kippetje. Of tomaatje. Of tomaatje. Misschien iets meer kaas ook. Beetje parmezaan erbij. Wat romiger. Beetje smaak. Maar wij zijn ook wel echt van de sausje en de smaakjes. Of een beetje rucola erop. Mm. Of ja, gewoon meer pesto. Zout, peper. Mm-hmm. Als ik daar deze carbonade bestel, gooi ik nog steeds een liter zout en een liter. Ja, ik zweer het. Een liter, dat kan niet. Oh. Een liter zout. Oh. Nee, deze vind ik zit al, maar ik vind dit helemaal niet zo.
Als ze even mee gaan nemen naar werk bijvoorbeeld, ga ik hem wel even customizen thuis. Ja. Dat is wel lekker hoor. Je kan er gewoon lekker allemaal shit op gooien. Oké, we gaan de most likely to doen. Wie het s'nachts dronken wordt. Nou, jij. Ik sowieso. Sowieso. Echt, oh jongens, ik kan helemaal niet tegen drank. Maar wij drinken op zich wel, net zo snel. Want ja. Altijd zijn wij lopen al 5 glazen verder. En dan zitten wij echt bij de rest van... Zijn we dan zulke alcoholisten? Of... Maar jij kan super goed tegen drank, vind ik. Jij kan alleen, ik kan heftige katers hebben. Ja. Ja, zo echt dagen ziek zijn. Nou, jij had een tijd dat je elk weekend ziek was, ook al had je niet veel gedronken. Ja. Nou. Maar daar ben ik nu weer helemaal overheen. Ja. Nu ben ik echt weer helemaal overheen. Nu heb ik het. Ja. Nou, bedankt. Ik heb het jou gegeven. Gratis. Oh, het is wel, ik net, soms niet eens veel drink en mijn kater, Job. Nou, ik ben dus niet zo... Nee, die moeten we even customizen en meenemen naar werk. Een ex bellen terwijl ze dronken zijn. Ja, ik denk niet. Ja, want ik zou, zeg maar, jij ja, ex, zeg maar, gezien de relatie die je met je ex hebt, zeg maar, mij, dat bestaat niet eens. En jij hebt wel nog enigszins contact. Ja. Dus dan sowieso jij. Ja. Ja, sowieso jij. Ik zou echt nooit van mijn leven mijn ex bellen. Nee, maar dat komt inderdaad door de manier of je nog goed begon. Maar jou is ook veel recentelijker. Ja. Recentelijker, dat is geen woord. Nee, dat is geen woord. Nou. Recenter gewoon. Waarom? Meest recent. Meer recent. Meest recent. Want bij mij is het... We gaan door naar nu. Ja, vind ik ook. Nou, ik wil nog 1 hapje deze. Ja, is zo... Holy shit, deze wil het liefst gewoon nu opeten. Ja, dat is dus de reden waarom ik altijd carbonade, want je krijgt er nooit spijt van. Nee. Je denkt altijd op het moment, denk je daar, oh ja. Klopt. En eigenlijk neem ik hem stiekem ook altijd met een pennen. Of jij heel erg, maar ik vind dat... Hoezo? Maar hier gaat lekker die saus omheen zitten. Ja, dat wel. De pennen, nou, dan valt het er een beetje af. Dat is het. Ja, zo. Oh. Nou, ik ben ook echt benieuwd naar dat lekker even. We hebben echt verschillende kleuren. Nu is het lekker naar. Ik dacht ook, één een beetje romig. Eén een beetje het rode saus. Nou, sowieso truffel. En dan heb je nog pesto. Nou, meid, je hebt het allemaal. Noem het op. Bestek heb ik nooit aan gedacht. Ja, ik zag het er dus later bij staan. Wat? Ja, het viel bijna overheen. Als je dus een mukbang doet met burgers en zo, dan heb je helemaal geen bestek nodig. Maar meestal zou je het hoorde toch bij te krijgen. Ja. Doe even normaal. Ik ga het wel een beetje mengen, want hier zit al die... Het is ravioli natuurlijk. Ja, gevulde. Niet. Hey. Ik weet niet wat er in zit. Hallo. Dus Albert, dat is. Oh, weet. Je raam zit ook open. Ze kijken heel erg. Oh nee. Jongens, hoe ga ik dit eten? Zo groot. Normaal zou ik dit denk ik door het midden snijden. Mm-hmm. Maar dit ook, wat moet ik met die burrata doen? Ik denk dat ik hem even ga snijden. Nou. Dit is lekker. Die hier met truffel. Dat is echt één van mijn lievelingseten. Gewoon truffel is mijn lievelingseten. Truffel is gewoon één van mijn lievelingseten. Oh. Maar heb je dan... Heb je het dan meestal met... Want dit is truffeltappenade. Oh, de mensen zitten zo raar te kijken. Ja. Truffel mayo. Maar kijk, ze zijn naar ons of naar de auto. Nou, ik denk dat ze naar de auto. Nou, deze is heel sappig. Deze burrata. Dat is niet normaal. Maar dit is een buffel mozzarella. Oh. Oh. Zit dit de burrata te zeggen? Ah, het is bijna hetzelfde. Ja, het is hetzelfde, joh. Zo. Maar wat wij zeggen, dit is truffel... Tapenade. Ja. Wat wij hadden was... Echte truffel. Ja. Dat is veel lekkerder. 100 keer lekkerder. Tapenade is wel gemengd, zeg maar. Ja. Minder sterk. Ja. Dat merk je ook wel. Maar alsnog... Yummy de bummy. Yummy. Zo. Hoe doe je dit? Hier heb je wel een beetje een mes bij nodig. Wie zou het eerst kotsen van de drank? Ja, ja dat nu. Ligt, ja, dat, nee, maar dat ligt eraan. Ligt aan op de avond zelf ik, de dag erna jij. Want ik heb nog steeds vreselijke katers, maar echt kotsen lukt mij niet. Maar ik denk dan toch ik, want ik kots echt bijna altijd. Ja. Gewoon echt vaak. Ja. Ook als ik gewoon denk, oh ik ben niet eens heel ziek. Pas bij aan het feest zijn, maar ik zou... Nou, toen was ik echt niet ziek, hè? Nee, echt zo... Nou, godver, gebeurt het. Waarom aan het feest zijn we opeens? Ja, zou ik graag naar de wc kotsen?
En jij gelooft het volgens mij niet. Dus ik kom terug. Zeg ze, en? Ik zo, ja. Zegt ze, ik zit hier. Oh. Oh. Kijk, dit is het toch? Dus. Rode saus, dat morst altijd zo. Ja. Zit heel je bek onder, heel je gezicht. Welke vind je tot nu toe het lekkerst? Ja, carbonara. Ja, ik denk het ook. Dat is toch erg? Ja. Wij hebben op vakantie ook twee keer carbonara. Ja. Anne heeft letterlijk op scherfstoten op vakantie waren elke avond pasta gegeten, behalve als we sushi gingen eten. Ja. Verder heeft ze alleen maar pasta. Op een gegeven moment, laatste avond, zeggen we, Anne, jij mag geen ik pasta. Ik mag gewoon geen pasta eten van jullie. Nee, we dachten, je moet nou een keer iets anders proberen. En ik helemaal van, ja jongens, maar ik heb er zo dit veel zin is zo, oh, maar deze wil ik, die lijkt me zo lekker. Hoe kan je geen pasta lusten? Laat weten of je geen pasta lust, want dat vind je heel raar. Frederik lust geen pasta. Ja. Maar dat was gewoon niet. Hoe kan dat? Maar ze weet gewoon niet, denk ik. Ze snapt gewoon niet hoe lekker het is. Nee. Maar ze lust ook geen sushi, nu lust ze ook sushi. Je ja, moet ook het gewoon, zit ook in ja, je hoofd. Ja, het zit echt tussen je oren. Ja. Mmm. Wie zou per ongeluk iemand vermoorden? Nou zei hij. Ja, per ongeluk ik, denk ik. Dat denk ik ook. Sowieso, ik ben zo long. Wat een grappige ronde champignonnetjes. Ja. Oké, ik ben benieuwd. Ja, ik denk echt. Ja ik denk sowieso. Jij. Geen twijfel over mogelijk. En met Nina erbij. Mm. Ik zie Nina ook nog wel per ongeluk gebeuren. Ja. Maar toch is Nina dan. Wat ja, maar net zoals Nina zou ook wel snel zijn auto-ongeluk kunnen krijgen. Ja, dat sowieso. Vorige week nog. Ja. Hele auto onder de prak. Onder de prak? Nee, naar, toch? Nou, hoe eet je dit? Even serieus. Nou, dat zei ik dus net. Daar moet je dus echt gewoon... Ik ben heel blij dat we hier staan. Ik ook. Het is een chill plek. Want iedereen is hier aan het eten. Ja. Iets doen met de beste vriend van je vriend. Beste vriend van je vriend? Ja, dus gewoon met de vriend. Oh. Nee, dat ja, ik ben... Ik heb eigenlijk al... Wat zit jij nou te lachen? Ja ik. Nee, ik zeg niet dat ik het zou doen, maar... Ik wil een verhaal vertellen. Oh. Moppie. Oké. Kijk. Nou. Wat? Nee, ik heb zeg maar, als je dan met iemand hebt uit bijvoorbeeld een vriendengroep of zo, dan schrijf je de rest automatisch een beetje af. Meteen. Dus ik heb dan niet dat ik daarna nog verliefd kan worden op iemand anders. Nee. Maar ja, het gaat over iets doen. Ik zweer. Het is dat dit zo staat. Maar dit past precies. Dit past perfect. Ik laat nu zien, anders was de hele auto ondergegaan. Hij past. Dit is toch niet normaal? Dit is eigenlijk niet normaal. Het is wel een goede truffel. Ja. Beter als dat je het uit de supermarkt koopt. Ja, want ik heb ook echt wel eens dat ik truffel pas eet ook niet na. Nou, het valt tegen. Ja, het is niet echt truffel of zo. Nee. Maar ik heb ook wel eens dat de carbonara eet dat ik het ook heel erg tegenval hoor. Heel vaak. Maar dat het echt gewoon naar niks smaakt. Gewoon dat pure pasta dat echt. Dat heb ik heel vaak met carbonara. Maar daarom neem ik bij Happy Eatery dat carbonara. Omdat ik weet dat het daar heel lekker is. Antwoord. Wie zou het eerst plassen in de broek van het lachen? Ja, ik. Ja? Ik heb een filmpje op mijn telefoon. Ik heb het ook al een paar keer gehad al. Ik denk dat we daar wel misschien wel hetzelfde daar zijn. Ja, daar zijn wij heel erg hetzelfde. Oh, ik zie het alweer helemaal voor me. Ik heb een filmpje op mijn telefoon dat een collega van mij het sloot viel omdat ze dronken was. Nee. En toen was ik dat aan het filmen. Toen hoorde je mij op de achtergrond schreeuwen. Nee, ik pis in mijn broek, ik pis in mijn broek. En vooral als ik dronken ben. Maar toen pis ik echt in mijn broek, ja. Oh mijn god. Ja. Ja, vooral. Ik pis niet dagelijks in mijn broek of zo. Jezus. Maar elke nacht. Ja, jongens, we zijn nu op een plek. Hier heb je een Starbucks drive-thru. Zou je nu schreeuwen opeens? Jezus. Jongens, je hebt hier in Zoetermeer. Is het Zoetermeer? Ja. Een Starbucks drive. Ja, maar weet je wat de grap is? Wij zijn dus voor zo'n plek. Zijn naar Amersfoort gereden. 2 dagen geleden. Anderhalf uur onderweg en zo. En nu zei ik ook gewoon tegen Saar. Oh, ik weet wel een plek waar we lekker kunnen staan. Ja. Maar hier heb je dus de Burger King, de KFC, de McDonald's en de Starbucks. Dus we willen een keer een mukbang doen. Dat je... Ik heb nu een idee. Voorgerecht bij 1. Hoofdgerecht of tussengerecht. Hoofdgerecht en toetje is dan Starbucks. Ja. Dat is perfect. Hoe leuk een mukbang. Maar dat is ook wel leuk misschien met z'n drie, met Nien erbij. Ja, juist. Ja. Dan heb je ook heel verschillende dingen. Ja.
We kunnen ook een beetje roleren met wie daar zit. Oh ja, dan noemen we bij het voorgerecht zit iemand daar. En dan mag degene achter het stuur bepalen wat het voorgerecht is. Leuk! Ja, leuk. Dit wordt de shit. Ja, dit wordt leuk. Wie zou het eerst al hun geld opmaken? Volgens mij weet niet door hoeveel we aan het eten zijn, omdat je... Ja, van alles. Ja. Zo hebben we allebei die pasta's op. Hup, twee pasta's erin. Nou. Wie het eerst al hun geld op zou maken? Ik denk Anna. Dat gebeurt namelijk nu al. Ja. Nee, maar jij bent alsnog wel, een probleem. Wel verstandig met geld. Mm-hmm. Het is niet dat jij, als je geen geld hebt, je laatste euro doe je. Nee. Maar inderdaad, ik geef wel makkelijk geld uit. Ja. Dat is denk ik het probleem. Ik geef gewoon makkelijk uit. En ja. Dus al zouden we moeten kiezen, denk ik jij. Ik ga even nog die carbonara'tje. Ja, dat is toch echt mijn fave. Oké. Ja, die is ook... Oké, we gaan maar reten. Oh, dit is niet... Oh ja, een 1, 2, 3'tje. Ja. 4. Dit vind ik 4. Ja. Pasta pesto op nummer 4. Op nummer 3 komt voor mij... Denk ik de truffel. Nummer 2 die. Ja. En nummer 1 carbonara. Ja, precies hetzelfde. Ja. Ik vind het ook wel leuk om nog een keer, want ze hebben dus binnenkort, of ik weet niet hoe lang het nog duren, een drive-thru, Happy Italy. Dan wil ik daar sowieso heen. Dan kunnen we weer allemaal andere smaken proberen. Ja, dat is heel leuk. Dus als jij er één hebt en je hebt daar ooit gegeten en denkt, die moet je nemen, die is zo lekker. Want misschien zijn er wel een paar dat je denkt, nou die neem ik niet, maar ze zijn hartstikke lekker. Dat weet je helemaal niet. Want je neemt toch altijd een beetje die standaard of zo. Klopt, je neemt altijd een beetje wat gewoon een beetje pasta pesto. Ja, in het straatje ligt. Ja. We hebben bijvoorbeeld niks met kip of zo. Bijna allemaal vegetarisch, alleen deze spekjes. Die heb geen vlees, die ook niet en die ook niet. Nou, ik geef het ook niet heel veel om. Nee. Wie zou het eerst naakt over straat rennen? Ik denk ik. Ja, dat denk ik ook. Ik denk dat ik daar eerder scheid aan heb. Vooral als ik dronken ben. Ja, niet uitboeien. Ja, sowieso. Maar ik denk dat ik wel eerder mee zou doen. Nina niet. Nou, het ligt er ook dronken ze. Ja. Als ze een beetje nog helder is, dan niet. Nee. Ik denk dat Stan me vermoordt, letterlijk. Maar daar niet over te spreken. Nou, ik krijg dit ding, ik ga het snijden. Oh, wat is deze lekker zeg. Ik heb nog nooit zo'n lekker carbonara. Nee, nou, dat zei ik toch helemaal. Ik heb wel met extra parmezaan gedaan, dus dat maakt het nog lekker, hè? En ik zou het liefst nog een liter zout erbij doen. Ja, ik vind het gewoon lekker. Dit is hartstikke zout. Nee. We hadden dus Icy Green besteld, dat was er niet. Toen wilden we water, dat was er ook niet. Dus nu hebben we Iced Tea Sparkling Lemon. Hoe laat is het? 9 uur wou ik zeggen, 7 uur. Het wordt gewoon al best wel donker. Ja. Misschien moet ik mijn camera ook iets lichter zetten. Nou, waar klikt hij op dan? Bankberoven. Ja, maar weet je wat het probleem is? We gaan dit soort dingen doen we samen. Ja. Dat is het probleem. Net zoals samen over straat. Dat doe je ook niet Nee. Inderdaad. Ja, maar weet je wat het probleem is? Wij doen niet alles samen. Wij kunnen geen nee zeggen tegen elkaar. We zitten elkaar alleen maar... Zullen we dit doen? Ja! Is goed. Gaan we daarheen? Oké, we gaan terug de auto in. Best joh. Gaan we naar de McDonald's? Ook goed. Alles is best prima. Omdat alles leuk is. Ja. Maar wij rijden ook nog donkerder. Dan zegt hij ook not supported. Ja. Weet je, het verbaast me echt. Zo. Wat verbaast jou? Hoeveel mensen er op een dinsdagavond bij de drive... Ja, bij de Mac, Burger King, KFC. Inderdaad. Niet normaal. Dat vind ik echt... Het staat helemaal vol gewoon. Ja. Zou je denken, op dinsdagavond. Ja, misschien maar dit toch is wel veel echt... mensen uit werk. Ja, en dit is ook echt een punt. Kijk, je kan hier Utrecht. Mm-hmm. Je zit hier heel centraal. Rotterdam, Den Haag. En alles zit hier. Hoe laat zou die Starbucks dicht gaan? Oh, die is wel dicht. Oei, oh ja. Oké. Oh, jammer, wilde lekker... Is dat ook dicht? Dat is trouwens best logisch, want ik zag net die mensen daar... Oh. Uitlopen, zou ik zeggen. Misschien is de drive dicht. Nee, zij is klaar met werk, kijk maar. Ja, jammer. Ik wilde lekker pumpkin spice lattetje als toetje halen voor vanavond, maar schijnbedrieg. Deze gaat niet door. Deze gaat niet door. Maar als we dat met Nien willen doen, dan moeten we wel echt op tijd gaan. De drive, hier rond te rijden. Dus we moeten eigenlijk misschien op een zaterdag of zo. Gewoon heel vroeg. Ja. En dan kan je ook een beetje wat tijd tussen houden. Ja, dat je daar kan opeten. Ja. Zo, dat is best wel een lange video trouwens. Zo. Ik wil zo graag een keer een McDonald's ontbijt. Maar nog je komt daar niet. Gedaan. Ik heb dat nog je nooit komt gedaan. Komt niet om 10 uur 's ochtends bij de McDonald's. Nee. Ja, dat wil ik. Ik vraag me echt af wat voor mensen dat doen. Ja, misschien toch onderweg naar werk of... Mensen het leuk vinden. Hè? We moeten zo echt stoppen, want wij eten al die pasta's op. Ja. En wat is dit? Nou, lekker lampen. Maar hoezo hebben we hier nooit aan gedacht? Dat wij ook hier gewoon lampen hebben. Maar hoezo gaat alles opeens aan nou dan? Het is altijd één chaos. Ja. Ja, het
kan niet even normaal gaan. Oh, die mensen denk ik ook. Maar waarschijnlijk vindt het licht in mijn knar. Oh, vind je het zo raar? Oh nee. Naar een party gaan met een bekend iemand zonder te weten dat ze bekend zijn. Dat is iets voor Nina. Oh, dat is zoiets voor Nina. Maar we zitten niet even bij te betrekken, maar die is hier helemaal niet. Nini, oh. Mister, want ze is op vakantie. Nina is gewoon lekker in Turkije. Daan, zijn vriend, die zei... Gast, die gaat letterlijk 6 dagen weg. Waar de fuck praten jullie over? Want Nina moest ons nog even zien zaterdagavond. Ja. Nou, zonder make-up de deur uitgaan, dan ben jij allermakkelijkst. Ja, zou je dat niet doen? Jawel, maar ja, jij doet het nog makkelijker. Ik ben gewoon zaterdag naar de voetbal gegaan zonder make-up. Ja. En dat boeit me echt. Maar weet je wat komt? Dan komt ik echt op YouTube. Ja. Daar geef je jezelf ook zo bloot op. Het boeit mij niet. Of ja, iedereen kan me toch wel zonder make-up opzoeken met een kutkop en onderkin. Ja. Ja, dat heb ik helemaal niet meer. Eerst zou ik het nooit doen. Maar bij mij is het echt of ik kom helemaal onfliek. Haartjes in de krul. Dit en dat. Maar ik zou ook net zo goed het no make-up. Klopt. Ja. Ik kan helemaal overdreven. Bij jou is het eigenlijk 2 uitersten. Ja. Het is of niks. Helemaal over de top. Ja, of niks. Helemaal hakken. Ja. Jurk. Make-up. Ja, heerlijk. Je kan zaterdagmiddag kan je Saar zien. Bij de voetbal zonder make-up. Sportlegging. Ja. Grote jas. Ja. Sneakers. En dan s'avonds dan zie je er en denk je. Ga je uit en denk je. Heb ze een jurk aan en hakken en. Ja, dat is shit. Ja. Maar ik kan ook gewoon normaal. Nu ben ik gewoon normaal. Ja, dat is waar. Nee, ik kan eigenlijk geen hap meer zien. Ik ook niet. Ik vind het helemaal gescheten. Oh, joh. Dit was de Big Bang. We hebben heel lekker gegeten. Nou, niet normaal. En we hebben de video ook helemaal niet geopend. Oh nee. Maar maakt niet uit. Lekker spontaan met de meiden. Ik hoop dat jullie de video leuk vonden. Vond je nou leuk? Thumbs up. We hebben een paar video-ideeën benoemd. Dus vond je dat leuk? Of heb je zelf een toevoeging? Laat me weten. Ja. Ik ga tot zo doen. Want helemaal leuk idee. Ja. Ik kom helemaal tot inspiratie overal. Leuk. Helemaal leuk. Nou, vergeet ons zeker niet te volgen op Instagram. Stalken, lekker stalken de meiden. Hè? En misschien denk je van, joh, helemaal geen zin om je te volgen. Wat een kutverhaal. Hé, later. Ja, joe. Doei.